deze nieuwsuitzending. Die is lekker rustig. Die kan je luisteren voordat je gaat slapen. Kan je ook luisteren natuurlijk als je in de metro zit op weg naar je werk. Of de trein. Maar dan niet in slaap vallen. Dat is natuurlijk niet goed. Dan rij je veel te ver door. Hey, grapje, grapje. Ik houd rustig. Dus de serie die heet Weltsmatch. Dit is. Even kijken hoe ver we zitten. Weltsmatch nummer. Die kan weg. Nummer 6 wordt het. Ik bespreek in Weltsmatch dingen die ik al lang eerder heb besproken. Alleen het verschil is nu dat ik sinds iets meer dan 2 weken geen alcohol meer drink. Geen wiet meer rook. Sinds iets meer dan 1 week geen tabak meer rook. Dus al dat gedoe. Not my finest moment, moet ik even zeggen. Maar dan heb ik dan netjes alles opgenomen. En dan haal ik het binnen in Audacity, in de audio. En dan zie ik zo netjes de uitslag. Hè, maar dan zie ik van die pieken erin zitten. Ja, en wat zijn die pieken? Ja, dat is mijn aansteker. Man. Zucht, zullen we maar zeggen. En dan kan ik best goed tegen drank. Maar dan toch als je drinkt. En, nee. Ook dan gaat er zo'n blik bier open. Ja. Het is allemaal niet, niet het einde van de wereld. Of zo. Die uitzendingen zijn daarmee niet ongelooflijk slecht. Maar het is niet waardeverhogend. En wat ik nu doe is ik drink thee. Dat geeft geen herrie. En ik rook dus niet meer, dus niet meer van het aansteken geklik. En dat is dan de serie Weltschmerz. Wereldsmart, op zijn Nederlands, zou ik zeggen. Wereldpijn is het eigenlijk. Letterlijk uit het Duits. Ja, er is wat aan de hand met de wereld en het is niet leuk. Ik sprak vandaag met Mira en die vertelde dat mensen die dan van mening zijn dat ze geboren zijn in het verkeerde lichaam, dat die een heel hoog percentage aan zelfmoordenaars kent. Die kunnen er niet meer tegen. Maar eigenlijk als je kijkt naar de wereld, dan heb je alle recht om te zeggen, hier kan ik helemaal niet tegen. Ik heb de uitzendingen die ik tot nu toe gemaakt heb in Weltsmatch, die mag je allemaal even gaan bekijken hoor. Dus, de eerste is dan Weltsmatch 1, waar staat die nou? Wat nou? Waar staat die bovenaan? Dat nou? Oh, dat is al een mp3, ja natuurlijk. Ja. Dat is een introotje. Duurt een uur. Duurt allemaal ongeveer een uur. Nee, wacht even. Die is iets korter, lijkt het wel. Nee. Dat duurt ongeveer een uur. Laten we daarvan uitgaan. Dat is een intro. En dan krijg je nummer 2, dat is indoctrinatie kinderen. Dat is best erg hoor, hoe kinderen geïndoctrineerd worden. Als ouder, als je daar, tenzij het niet in de gaten hebt, ja, dan maakt het je helemaal niet uit. Hè. Als je het in de gaten hebt, jongen. Oh. Dan die derde, dat wordt echt leuk, slavernij. Blanke ras, de schuld van al het slechte. Dan heb ik er eentje over naïeve mensen. Dus ook tenenkrommend. En ik heb een aparte gewijd aan de verzwegen genocide van Kroatië.
Jurk is bezig met het voorlezen uit een boek. De genocide van de satelliet Kroatië. Geschreven door Edmond Paris, Fransman. Edmond Paris. Is ook geboren in Paris. Is overleden in 1970. En die toestand in Kroatië die vond plaats tijdens de Tweede Wereldoorlog. Er weet geen hond van. Weltschmerz. Wereldsmart. Erg hoor wat daar gebeurd is. Dus om het even samen te vatten, de Weltschmerz uitzendingen, dan ben ik zo nuchter als een pasgeboren baby. En geen wiet. Geen vrolijke associaties. Want ik moet heel eerlijk, daar was ik bij Mira op bezoek. Dat was allemaal heel gezellig. En dan zei Mira dan van, zeg, als jij die uitzendingen maakt, hè, kerel, zit je soms te blowen? Dan dacht ik, oeps. Ja, dan moet ik zeggen, ja. Het voegt niks toe. Dus ik hou dit lekker nuchter. In principe kan ik dus alles wat ik ooit al op het internet gepleurd heb, dat kan ik wel lekker opnieuw doen. Maar doe dan lekker rustig. Lekker nuchter. Kalm houden. Het onderwerp van vandaag is Ab Ortus. Daar ben ik een... Dat heb ik zelf meegemaakt. Ja, niet dat ik een kind had. Ha, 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 ha. Maar mijn kind, mijn tweede kind, is geaborteerd. Het was de zwartste dag uit mijn leven. Dus, niet te beschrijven wat ik... Ja, dat te beschrijven, ik kan het als volgt vertellen. Die vrouw is de moeder van mijn twee kinderen. En mijn eerste kind is nu 19. Dus ja, die hoeft niet bang te zijn dat ze nog door de moeder vermoord wordt. Nee, ik maak geen grapjes. Die blijft alleen leven. Maar die tweede heeft het dus niet gehaald. Die moeder is naar Den Haag gegaan. Maar ik ben niet meegegaan. Ik ben niet meegegaan om haar handje vast te houden. Ik dacht nog, als je dat wil, dan dat duistere pad, dat bewandel je maar in je eentje. En we hebben bij de buren afgesproken dat als de school uit zou zijn gegaan, dat ze dan met de buren mee naar huis zou gaan. Ik hoefde mijn kind ook niet van school te halen. Ik kon die dag niet werken. Dat ging niet. Dus ik heb een beetje thuis in de rondte gehangen. Koffie gedronken. Misschien 's morgens al zitten blowen. Dat puur, dat zou zomaar gekund hebben. En een beetje zitten tip-tap, tip-tap. Een beetje te wachten. Tot de café de wacht open ging om 2:00. En 2:15, 2:30 was ik in café de wacht. En daar verder blowen. En ik heb denk ik jenever gedronken. De hele middag zitten drinken. Ik had nog van die vrolijke fantasieën van, ja, misschien is er een storing bij het openbaar vervoer. In Den Haag. Ze moest helemaal naar Den Haag. Hè. Dat was die... Het was geen normale abortus, het was 14 weken of zo. Dat mag niet meer hier in Arnhem. Dan moet je naar de speciale kliniek. Ik denk, ja, misschien valt er een tramlijn uit. En die moeder van kind met mijn kind, die heeft nog niet echt het buskaart uitgevonden. Als nou het openbaar vervoer uitgevallen is, dan kan ze waarschijnlijk de kliniek niet vinden. Dan komt ze onverrichte zaken naar huis. Maar dat was dus niet zo. Het was allemaal goed gegaan.
En ik zat bij Café de Wacht in het hoekje. Het hoekje waar ik meestal zat. Aan de bar. En toen zag ik er voorbij komen lopen. Kwam ze terug van het station op weg naar de Spijkerbeurt. Ik had een kookbeurt. Ik heb dan wel gekookt voor het gezin. Oh, wat erg. Ik kan me niet heugen dat ik zo'n ontzettend slechte dag heb gehad. Het is heel erg als je kind wordt vermoord. En helemaal erg is het als je moet zeggen, nee, je mag niet zeggen vermoord. Je mag misschien zeggen doden, maar eigenlijk moet je zeggen, de foetus is verwijderd. Nee, mijn tweede kind is gedood en dat kind was onschuldig. En als je een onschuldig wezen doodt, dan heet dat moord. Even normaal Nederlands blijven spreken, ja? Zoals de Engelsen zeggen, call a spade a spade. Het is een ongeboren kind, dat is het enige. Het is een kind, en dat moest dus nog, wat is 14 weken zat erop. Nou, in totaal moet je 40 weken in de buik van je moeder zitten. Kan iets korter. Mijn dochter heeft er, die was vrij vroeg. Die was met 38 weken of zo. Misschien iets eerder. No? Kwam ze al. Die mankeerde niks, maar nooit. Randprematuur. Hoeft ook niet in een couveuse. Niet nodig. 2 dagen later waren moeder en kind thuis. En alles ging goed. Met het kind. En de moeder. Nou, en het tweede kind, ja, dat had nog 26 weken gemoeten. 24 weken. Dat was alles. En dan had je een heel nieuw mens gehad. Met een eigen karakter. Je weet niet wat voor kleur ogen het zou hebben gehad. Dat soort dingen, dat weet je dus allemaal niet. Waar was het goed in geworden? Wat waren de hobby's geweest? Al die dingen. Ik denk dat het een jongetje was. Er was al getrappeld in de buik. Moet je nagaan. Ik heb er niet een hand op gelegd of zo om te voelen. Ze was heel lang al bezig. Wanneer ik laat het weer halen. Ze had moeten zeggen, ik laat het vermoorden. En ik probeer het tegen te houden. En die relatietherapeut, ja, sorry dat ik het vieze woord gebruik hoor, maar wat een lul, Hannes. Die wetgeving, die klopt helemaal niet. Te meer daar van die moeder was vastgesteld dat ze wilde aansturen op die abortus, omdat ze metathesiofobie heeft. Veranderingsangst. En metathesiofobie, dat is op voorwaarde dat zo'n patiënt meewerkt. En dat wil laten behandelen. Maar ja, daar kan je dus ook op inpraten. Kan ze iemand ook overtuigen. Nou, misschien niet in 1 keer, maar in 2 keer of in 3 keer. Maar meisje, meisje, weet je waar je aan beginnetje bent? Ja. Helemaal niks, hè? Die therapeut een beetje met zijn rechtervinger en zijn rechterneusgat naar het plafond staren. En die kwam niet verder dan te zeggen, ja, het is het recht van de vrouw om het kind, zolang het nog in de buik zit, te laten vermoorden. Ja. Nou, dat heeft die moeder dus laten doen. Want de relatietherapeut hier vond dus, ja, het recht van de vrouw.
Zolang je een kind bent in de buik van je moeder, ben je je leven niet zeker. Niets die er wat aan helpt. Dat is te erg. En toen die abortus had plaatsgevonden, toen... Ja, het klinkt zo simpel, hè? Je laat even een foetus verwijderen. Ja. Het is wel zo dat jij als vrouw, hè, wanneer je zwanger raakt, dan begint je lichaam helemaal over te schakelen. Want je wordt bijvoorbeeld niet meer ongesteld. Nee, want dat is apart. Er gaat van alles veranderen in je lichaam. Met hormonen dus ook. Hè. Je hormoonspiegels veranderen totaal. Als je oestrogeenniveau verandert. Alle andere hormonen ook. Hè. Er begint de placenta te groeien. Ja, dus niet alleen dat kind is aan het groeien. Dat was toen met 14 weken. Was het, ja, zo groot als de palm van je hand. Nog iets groter. Het heeft dan al een hartslag en een bloedsomloop. En dat betekent dat je ervan uit kan gaan dat het al bewustzijn heeft. Zo kan je ook, in Amerika zijn ze bezig om de hartslagwet er doorheen te duwen. En dat betekent dat als een ongeboren kind een hartslag heeft, dat het niet meer vermoord mag worden. En de argumentatie is dat bij een mens, dat als een mens een hartslag heeft, dan leeft het. En als het geen hartslag meer heeft, dan is het dood. Ik vind die redenatie niet helemaal kloppen als je het hebt over een ongeboren kind, dat het dus dood is voordat het een hartslag heeft. Maar het helpt wel. En een hartslag, dat begint bij 6 weken dan. Maar goed, in Nederland mag het dus. Dat is echt belachelijk lang. En in Amerika worden er nu al wetten voorbereid, of een wet voorbereid. En dan kan een vrouw de zwangerschap helemaal uitdragen. Ook de baring helemaal doen. En dan wordt het babytje apart gelegd. En dan wordt er even met de moeder gesproken van, wat zullen we met die baby doen? Neem je mee naar huis of zullen wij hem laten inslapen? En dan mag zo'n moeder kiezen. Dat is helemaal mooi, hè? Dan ben je als baby geboren. Dan denk je, nou, ik heb het gered. Nee. Na 3 kwartier zit je moeder in de bus. En jij gaat richting het vuilnisveld. Of ja, je wordt in stukjes verkocht op de markt. Want dat babymateriaal, dat is natuurlijk geld waard. Hè? Al is het alleen maar voor onderzoek. Maar reken maar dat er mafketels zijn die stamcellen willen of zo. En die betalen zich blauw voor dat soort dingen. Dan word je verkocht. De mensen die spreken er schande over, dat tot in de 19e eeuw, zo was het hoor, in Engeland kon je mensenvlees kopen. Op de markt. 18e eeuw, 19e eeuw, maar best lang. Kort geleden kan je zeggen. Het is best lang doorgegaan. Maar tegenwoordig kan je dus ook nog steeds een kopje van het ongeboren kindmateriaal. Dat noemen ze dan het foetusmateriaal. Dat zijn de stamcellen van ongeboren kinderen. Dat wordt verhandeld. Niet om op te eten, maar dan nog. En wij maar zeggen dat we dan zoveel moreler zijn dan die Engelsen in die tijd. Oh, dat was wel heel erg hoor, wat ze deden. Ja. Kijk naar je eigen gedrag.
En dan laat je zo'n kind uit je buik verwijderen. Dat is op een brute manier. Ja, wat gebeurt er dan met jouw lichaam? Ik heb het idee dat die moeder daar nooit helemaal van hersteld is. Van die klap die ze haar lichaam heeft toegebracht. Die is denk ik nooit meer de oude geworden. Het kan ook aan mij liggen hoor, dat ik het zo zwaar zie. Ik weet wel dat ik haar niet meer in de ogen kan kijken. Die zijn dood, die ogen. Ja, vind je het gek? Je hebt een ongeboren kind laten vermoorden. Bij je volle bewustzijn. En er was geen medische indicatie. En we hadden net een paar maanden daarvoor de relatietherapie. Zogenaamd met goed gevolg afgemaakt. De ruzies waren minder. Zij maakten heel veel ruzie met mij. Dat was beduidend minder. En ze ging om met allerlei mannen. Dat had ze ook helemaal niet moeten doen. Mannen wilden ook nog seks met haar. En dat heeft ze dan ook maar. Ja, dat was heel vervelend. Ik heb haar vergeven hoor. Ik ben er niet meer boos over. Feit blijft dat ze die dingen gedaan heeft. Ik heb haar vergeven. En nu moet zij die vergeving nog accepteren. Dat wordt denk ik wat moeilijker. Want we hebben geen contact meer. En ik denk dat zij nog van mening is dat ze niks fouts heeft gedaan. Dat weet ik eigenlijk wel zeker. En dat maakt het ook voor haar niet makkelijker om het zichzelf te kunnen vergeven. Als je blijft denken dat je niks fout hebt gedaan. Ja, wat valt er dan te vergeven aan jezelf? Maar die ogen die zijn dood. Ja, of het ligt aan mij. Er zit geen sprankeling meer in. Dat heeft zij zichzelf aangedaan. En haar ongeboren kind. De ongeboren kind is echt helemaal dood. En zij is dood van binnen. Het was altijd al iemand die wegvluchtte in gedrag. Ik ga leuke dingen doen. En dat is alleen maar erger geworden. Naar hoor. Dus iemand is, zo beschouw ik haar, dus het was een ongelukkig iemand. Met veranderingsangst. Een metathesiofobie. Dus een hele erge fobie. Ze had ook arachnofobie. Weet je wat het is? Dat was spinnenangst. Heel bang voor spinnen. En ook andere dingen hoor. Zaten we rustig op de bank een of ander stom tv-programma te kijken. En dan ging de voordeurbel. En dan schrok ik me kapot hè, van haar reactie. Hè. Die veerde dan helemaal omhoog en die slaakte een kreet. Hè. Ja, door die voordeurbel gaat, dan denk ik van ja, de voordeur, een of andere zakhooi, die valt ons lastig om 21:30. Dat zal Gerard van den Berg wel weer zijn. Met de bonnetjes van de markt van gisteren of zo. Een of ander hadden we iemand die zegt, ja, dat is heel belangrijk. Stelt allemaal niks voor. Nee, dankjewel. Doeg. Maar die reactie van haar, daar schrok ik van. Ja, vind je het gek? Iemand begint pas in te krijzen. Out of the blue. Dat is angst. Heel angstig in. Ja, dat is ook veranderingsangst.
En het hebben van een tweede kind, dat was dus een verandering. En die joeg haar enorme angst uit. Dus uit angst voor die verandering heeft ze dat kind laten doden. Vermoorden. Maar zoals ze zeggen, dat staat dan bijgeschreven in het grote boek van karma. Dus of je het nou benadert vanuit het christelijk dogma, waarin het absoluut verboden is. Zoveel is de gebod van Mozes. Gij zult niet doden. Dat staat er niet voor niets. Dan is er nog een beetje discussie met die Hebreeuwse kenners. Of Hebreeuws kenners. En die zeggen dat Mozes oorspronkelijk heeft bedoeld: gij zult niet moorden. En in de King James en in de Statenvertaling en in de NBG-vertaling, het Nederlands Bijbelgenootschap, die heb ik hier. Statenvertaling, die staat onder deze uitzending, maar doe. Als je wilt checken, dan moet je naar de Statenvertaling gaan. En dan het boek Exodus, het tweede boek van de Bijbel. En hoofdstuk 20. Daar staan de 10 geboden. Maar in het Engels en in het Nederlands staat er dan: gij zult niet doden. En die Hebreeuwenaren die zeggen dan: ja, maar er stond gezegd: gij zult niet moorden. Maar goed, wat de moeder van mijn kind heeft gedaan, dat is moorden. Wauwie. Dus dan ben je ook volgens de Joden die Hebreeuws spreken, ben je dus ook aan het overtreden van een van de geboden van Mozes. En overtreed je er één, ja, dan kan je ze net zo goed allemaal overtreden. Want eentje overtreden is niet een klein beetje erg of zo. Ja, ik heb er maar eentje overtreden. Nee, je moet je houden aan alle 10 geboden. Of je moet er helemaal niet aan doen. En dan heb je een gaatje in jou. Ik ben een lezing aan het voorbereiden over de moraal volgens Arthur Schopenhauer. Want die is een heel eind gekomen. Of niet, beter gezegd, die is eruit gekomen. Wat de oorzaak is. Grondlagen der moraal. Ik pak hem er even. Ik ga nu niet voorlezen. Want ik dacht het gisteren even uit de losse pols te gaan doen. Want dat, daar doe ik het werk geen eer mee. In paragraaf 19. Bevestigingen van het bewezen fundament van de moraal. De zojuist uitgesproken waarheid dat het medelijden als de enige niet-egoïstische drijfveer ook de enige echt morele drijfveer is, hoe merkwaardig en zelfs onbegrijpelijk het ook mag klinken, paradoxaal. Dat is heel leuk. Schopenhauer schrijft heel goed. Schopenhauer heeft een diep respect voor de Bijbel. Het enige wat je hem als christen, als bijbelgelovende pipo zou kunnen aanwrijven, is dat hij niet alleen respect heeft voor de Bijbel, maar ook voor de Veda's. En de Veda's, ik weet niet of je dat kent, maar Veda betekent waarheid. Het hindoeïsme. Daar zitten die Veda's in. Daar staat hetzelfde in, hoor. Zeg maar één pot nam. Ja, één pot. Yin en yang. Één pot nat. En dan lees ik even de achterkant voor. Die is erg goed. Dit is dan. Ik heb hier de Nederlandse vertaling van het oorspronkelijke werk aan bod heet om. De oorspronkelijke titel is Über die Grundlage der Moraal. Op het internet staat er een Über die Grundlagen, staat er meervoud, maar dat klopt dus niet.
über die Grundlage der Moral. Die Grundlage der Moral. Die Duitsers die gooien, die goochelen zo met die der en das. Dit is natuurlijk in het Duits geschreven. In 1840 is dat ingediend. Ja. Het is op 30 januari 1840 is in Kopenhagen de uitslag bekendgemaakt. En dit boek was niet bekroond. Wat de Schopenhauer zei, dat is een schande. Daar heeft hij het nog heel vaak over gehad. Hij zei, dit is echt belachelijk. Zo'n uitspraak van hem. Moraal preken is makkelijk. Moraal funderen, moeilijk. Ja, zo is het. Nou, dan heeft dus bij deze Nederlandse vertaling is het boek, hè, dat is oorspronkelijk heet Über die Grundlage der Moral. De Nederlandse titel luidt Dat ben jij. En de ondertitel is Over de grondslag van de moraal. Dan lees ik even de achterkant voor. Dit is de Nederlandse, hè, de vertaler of zo. Als we moeten zeggen verantwoording. Hè? Komt-ie. In Dat ben jij geeft Arthur Schopenhauer een verrassend antwoord op de vraag naar de grondslag van de moraal. Wat is de drijfveer die de mens ingeeft moreel te handelen in plaats van zich geheel aan zijn aangeboren egoïsme over te geven? Voor Schopenhauer is het medelijden de basis van elke morele handeling. Dit medelijden vloeit voort uit het inzicht dat het individu wezenlijk deel is van een geheel, dat hij slechts een verschijningsvorm is van een metafysisch grondbeginsel, de ene ongedeelde wil. De mens herkent zichzelf in alle levende wezens vanuit dit inzicht. Vanuit dit inzicht dat tot hem spreekt met de woorden dat ben jij. Met deze spreuk de letterlijke vertaling van het beroemde Sanskritische Tat Tvam Asi uit de Upanishads plaatst Schopenhauer zich niet alleen in de eeuwenoude traditie van het hindoeïsme, maar trekt hij ook de consequenties uit zijn eigen metafysische systeem. Schopenhauer vervat zijn betoog in een meeslepende stijl, doorspekt met felle, polemische uitvallen, bloemrijke metaforen en concrete voorbeelden. Dit maakt Dat ben jij tot een leerrijk, maar vooral ook onderhoudend opstel dat ernst, verontwaardiging en morele diepzinnigheid op een literaire manier combineert. Ik heb dit gelezen tijdens vakantie. Tijdens een vakantie. In Bodrum. Daar waren we bijna 2 weken. Dus in totaal. Het heet dan een opstel. Dat is wel heel erg nederig verwoord. Dat is Schopenhauer zelf hoor, die de opstel. 186 pagina's. Heel mooi boekje. Ik heb geen hardback, zo heet dat. Harde kaf. Gewoon een paperback. Maar een mooie paperback. En naar mijn herinnering was het maar €10. Echt niet duur. Prima vakantie. Ja. En literatuur. Je kan dit niet in 1 keer uitlezen. Dat kan je lekker vergeten. Maar als je op vakantie bent. Vooral als je met mijn moeder op vakantie gaat. Die wil de hele tijd leuke dingen doen. Ja, nu gaan we de deur uit. Nee, ik heb respect voor mijn moeder. Kom op.
Maar als ik in eentje op vakantie ga, met mijn vriendin, ik heb het gepresteerd, met mijn vriendin ging ik naar Ibiza. En ik had er echt ettelijke kilo's en boeken meegenomen. Dat waren interessante dagen, man. Dat was uitslapen tot een uurtje of 10 of zo, hè. En een beetje bijkomen van al die alcohol die je de avond van tevoren weg hebt getankt. En dan, en een beetje ontbijten, een kopje koffie. En een uurtje of 10:30, 11:00, dan zei ik tegen mijn vriendin van kom, we gaan lekker naar het strand. Naar onder zo'n parasol liggen. En dan huppakee, boekje. En dan een minuutje of 1:30, 2:00, dan krijg je toch een beetje knorrende maag. En dan maak je zo'n strandrestaurantje. Een calamaris eten met patat. En dan begon ik met bier. Dus, ja, niet zuipen voor de lunch. Hè? En mijn vriendin die vond het prima. Eén keer zijn we met de bus ergens naartoe gegaan. En dat vond ik zo saai. De volgende dag weer lekker heel enerverend. Lekker uitslapen tot een uurtje of 10. Tot die alcohol een beetje uitgewerkt is. Een uurtje of 10:30, 11:00. Beetje koffie en zo. En dan naar het strand. Dan 1:30, 2:00. Aan de calamaris met de patat. En dan lekker een pot bier. En dan lekker doorzuipen. En werd daar liepen van die donkere heren op blote voeten. Op blote voeten. Ik snap niet hoe ze dat volhouden. Dat zand was hartstikke heet, man. Dan even je vinger opsteken. En voor een happenkrat stukje weer een fles bier. En voor mijn vriendin dan een ijsje. Of een colaatje. Ja, dat was 2,5 weken Ibiza. Ja, dat is zo vier ik dan mijn vakantie. Nou, als je mijn moeder erbij, ja nee, dan moeten we hier naartoe, dan moeten we daar naartoe. Dan moest ik naar de hammam met een nieuwe man. Nou ja, een nieuwe man, die had ze toen ook al een tijdje. Een stiefvader, maar zeg. Zo'n hammamtent, hè. Lalalala. Daar heb ik een Schopenhauer gelezen. Erg, erg mooi. Goed doorbouwd. Schopenhauer, een goede schrijver hoor. Niet dom. Hè. En dan terug. Ik ga dus over de. Het gaat dus. Dat zei ik het nou net. Mijn Sanskriet is een beetje roestig de laatste tijd. Dat de Van Assis. Ik denk dat een dat zou wel dat zijn. Een tefam zou wel Ben zijn. En Assi zou wel jij zijn. Dat Ben. Dat tefam Assi. Sanskriet is zwaar gerelateerd aan Nederlands. Weet je dat? Het woord mens, wat wij hier gebruiken. In het Sanskriet is dat manas. Dat betekent denkvermogen. Een man, wat wij dus ook kennen, dat betekent denker. Wij kunnen ook zeggen van zo'n vrouw die maar loopt de oude hoeren, en dan zeggen we, ach mens, houd toch je mond. Ach, denkvermogen. Dat is bijna een scheldwoord. Hè? En een man die denkt. Ja, maar dat vind ik dan wel seksistisch. Nee, dat heeft niks te maken met seksisme. Dat betekent als je denkt, dan ben je een man. En in onze taal is dan dat man is dan helemaal gerelateerd aan een penisdrager met van die balletjes. Maar in principe staat dat los van de inhoud van het woord man. In het Sanskriet. Maar dat ben jij. Hè? En dat geldt dus ook voor dat kind wat in de buik zit van de moeder. Die moeder die zich. Dat kind, dat is dus gelijk aan die moeder. Want, eventjes. Hè. Het inzicht dat het individu wezenlijk deel is van een geheel. En dat het individu een verschijningsvorm is van een metafysisch grondbeginsel, dubbele punt, de ene ongedeelde wil. Dus de moeder van mijn kind is een verschijningsvorm van de ene metafysische, van het ene metafysische grondbeginsel. En dat kind in haar buik ook. Dus in zekere zin heeft zij zichzelf laten vermoorden.
Dat zegt Schopenhauer. En vandaar die dode ogen. Dat verzin ik er even zelf bij, hè? Maar er kan geen grijntje meer vanaf, hè? Nee. Ze heeft in principe een soort van zelfmoord gepleegd. Een soort van. De christenen zouden zeggen, ze heeft een kind van God vermoord. Laten vermoorden. Ja, opdracht geven tot moord, dus maak je een moordenaar. En om er nog even een schepje bovenop te doen. Ik vond op internet de getuigenis van een vrouw en die heet Abby Johnson. En Abby schrijf je A-B-B-Y. En dan Johnson, ja, gok het maar gewoon even. Hè? Johannesson. Maar dan op zijn Engels. Johnson. Abby Johnson. Die heeft gewerkt bij Planned Parenthood. Gepland ouderschap. Of wel overwogen ouderschap. En wat doet Planned Parenthood? Ja, kinderen aborteren. Dat is hun... Nou, ze doen ook nog een beetje voorbehoedsmiddelen en pillen verstrekken en dat soort dingen. Maar de grootste... moet ik zeggen... Het grootste werk of hun hoofdproduct, wil je ook zeggen, dienst die ze verlenen. Dat is het verwijderen van vermoorden van ongeboren kinderen. Nou, zij werkte daar al jaren en daar had ze helemaal geen moeite mee. Nooit over nagedacht. Het was gewoon werk voor haar. Ja, dat voor die moeders en die waren dan zwanger en een misère situatie, la la la. En ze vond het dan ergens gerechtvaardigd. Inmiddels dus niet meer, maar toen dus wel. Ja, dat soort dingen doe je in een keer. Ja, en iemand moet het doen. Ja, en dan wilde zij dat werk wel doen. Niet dat zij aborteerde. Maar zij faciliteerde dan. Liep in de ronde met zo'n klembord en van die formulieren. En hield ze alles bij. En ze begeleidde die vrouwen naar de abortuskamer. En dan hielp ze ook bij die, zo'n abortus. Dat is zo'n dokter, van abortionist, hoe je dat noemen. Die deed dan het werk. En zij, al die dingen die ze eruit peuren. Dat wordt dan in een schaal gelegd en dan wordt het gecontroleerd dat ze het hele kind hebben. Dus dan moet je twee beentjes hebben, twee armen, dan moet je een hoofd hebben en die romp. Maar je mag niet een stukje laten zitten, want dat is het levensgevaar. Dan kan je dus een rot krijgen in je baarmoeder. Dan krijg je gangreen in je buik. Dat is gebeurd, hè. Er zijn nog wat vrouwen geweest bij die abortus, dus was het kind voor 80% weggehaald, ja, en de rest ging rotten. Nee, maar dan word je blij. Dan krijg je een hysterectomie. Dan moet de hele baarmoeder eruit. Nee, maar dan doe je je eigen lichaam een plezier, hoor. Nou, zij assisteerde dan bij die handeling. Die heeft er tientallen, zo niet honderden, wat ze mee hebben bijgewoond. Zonder een moreel, ethisch probleem. En toen kwam op een dag het idee, van of ze dat dan zelf verzonnen had of een ander, dat weet ik niet. Maar dat leek er eigenlijk wel goed, want zo'n abortus, dat doe je met een vacuümpomp. Dus hetzelfde idee als een stofzuiger, maar dan natuurlijk medisch verantwoord. En dan steek je zo'n holle buis door de vagina, naar de baarmoeder. En dan is de bedoeling dat je dus die baby in stukjes eruit gaat trekken. En dat je vooral niet de baarmoederwand raakt. Want dat is ook wel eens gebeurd. En dan kwam er dus vacuüm op de baarmoederwand. Ja, dan heb je zomaar een gat in de baarmoederwand. Ja, dan krijg je dus ook gangreen. Dat is wondkoorts. In je baarmoeder. Dat gaat hartstikke fout. Dus er was er een of andere joker en die zei, nee, weet je wat wij gaan doen? We nemen zo'n apparaat waarbij normaal gesproken bij een zwangerschap wordt gekeken of het een jongetje of een meisje is. Zo'n ultrasound ding. Dan hoeft zo'n diegene die dat doet niet dat hele gedoe op zijn gevoel te doen.
Maar dan kan hij op de camera kijken. Nee, op het beeldscherm kijken, zeg ik al. Kan hij op het beeldscherm kijken wat hij aan het doen is. Waar de foto's zitten. En dan kan je natuurlijk ook die stofzuigerbuis zie je natuurlijk ook zitten. Vacuumpompbuis. En dat zou dan veiliger zijn, hè? Nou, toen zag zij samen met die man die de abortus aan het plegen was, dat dat ongeboren kind weg probeerde te vluchten voor die buis met vacuüm. Die abortionist moest echt achter die wegvluchtende baby aan. Maar nee, een beetje in de hoek kruipen. Nee, maar dat gaat even niet. Nee, je moet in de vacuümpomp. En toen is er in haar iets geknapt. En Planned Parenthood heeft die methode, alhoewel het dus bewezen is dat die veiliger is, niet doorgevoerd. Want dat leverde trauma op bij de mensen die dan kunnen zien wat ze aan het doen zijn als ze aborteren. Dat je daar dus echt een levend, bewust bij bewustzijn wezen, dat zit je pijn te doen. Nou, dat vergeet je van je leven niet meer. En jij als abortionist, dat kan je misschien 1 keer verdragen, 2 keer verdragen, 10 keer verdragen. En dan krijg je een burn-out. En dan is het afgelopen. En dan kan je dat niet meer. Dit lijkt mij voldoende toelichting, hè, waarom ik helemaal geen fan ben van abortus. En als je daar tegen inbrengt, van ja, dan moet je dus als vrouw 9 maanden lang je kind dragen. Nou, punt 1, de eerste paar maanden is dat geen probleem. Dat ga je mij niet vertellen. En inderdaad heb je zeker 4 maanden lang, 5 maanden lang. Ja, dat is wel even heavy. Dat snap ik ook wel. Maar het is je eigen schuld dat je zwanger bent geworden. Hé? Het was toch niet zo dat je op een vies toilet zat en ineens, oh, ik ben zwanger. Nee, je hebt seks gehad, dacht ik. En dan nog onveilig ook. Punt. Het is je eigen schuld. En dat betekent niet dat we dat nieuwgeboren mens, of nieuw te geboren mens, maar eventjes mogen vermoorden. Omdat jij je vergist had. Ja, ik wil het eigenlijk toch liever niet. Ja, daar had je van tevoren over na moeten denken. En dan kan je zeggen, ja, maar zo'n moeder wil ik niet als verantwoordelijke persoon hebben voor de opvoeding van zo'n kind. Want dat mens is net te gek. Daar ben ik het met je eens. Maar hoeveel ouders zijn er niet die heel graag een pasgeboren baby onder hun hoede willen nemen? En flessenvoeding is tegenwoordig echt wel... Ja, borstvoeding is nog beter. Maar flessenvoeding is ook heel goed, hoor. Ja, maar kinderen van geadopteerde kinderen, die belanden vaker in depressies en zo. Ja, maar dan gaat het over kinderen die al... Ja, dan zijn ze 4, 5, 6, 7 jaar als ze uit huis geplaatst worden. Ja, dat is een ander verhaal. Maar een pasgeboren baby, die weet niet beter. Dus waarom zou die daar last van hebben? En die heeft een vader en een moeder en die zijn zielsgelukkig met het wezentje. Nou dan. En dan krijgt het maar op latere leeftijd een keer te horen als het 18 is of 21. Ja, mama is je mama niet. Maar dan maakt het niet meer uit. Die kinderen komen allemaal goed terecht. En dan nog even, dan stop ik ermee. Maar op iemand, ik vond het echt schandalig. Die beweerde eventjes dat abortus, dat het in de Bijbel staat, in Numeri 5, dat mag. Het staat daar niet. Meer wil ik er niet over zeggen. Maar dat staat daar absoluut niet. Dat laat je niet voor de gek houden.
Volgens Arthur Schopenhauer doe je het niet. Uit medelijden met je ongeboren kind. En volgens de Bijbel doe je het ook niet. Want je mag niet doden. Dus aan beide kanten zit de deur hermetisch gesloten. Daar kan je je niet op beroepen. Behalve op je eigen immoraliteit. En immoreel ben je als je een ongeboren kind laat aborteren. Stomme koe. Baas in eigen buik. Ja, begin maar met baas in eigen vagina, zou ik zeggen. Hè? Jij vond het toch goed dat je gepaald werd? Opdraaien voor de consequenties. En dan gaan we ons niet beroepen op moordrecht. Ook al mag het van de Nederlandse wet. Het mag van Schopenhauer niet en het mag van de Bijbel niet. En Schopenhauer baseert het werk op zijn werk, zowel op de Bijbel als op de Upanishads. Ja, dus waar heb je het over als je zegt dat het van de Nederlandse wet wel mag? Geen respect. Na de abortus, die dag heb meegemaakt, hè? Ongeveer 2 maanden daarna was mijn dochter jarig. En de moeder van mijn kind heeft ervoor gezorgd dat die verjaardag het kind geen cadeautjes kreeg. Ik laat even een stilte vallen. Dus toen mijn dochter 9 werd, en ze kwam 's morgens heel blij de slaapkamer binnen van papa en mama, waar altijd cadeautjes waren. En dan gingen we lekker liedjes zingen en een fijn ontbijtje erbij en alles. Maar die moeder had het kopen van een cadeau of cadeaus op alle fronten dwars gelegen. Ik werd er helemaal gek van. En die vrouwen zijn aan het schreeuwen en hysterisch doen. En er kwamen gewoon geen cadeaus. Ja, leuk hè? Zo'n abortus. En nogmaals, ik heb het idee dat die vrouw daar nooit meer van zal herstellen. Ze heeft haar eigen leven naar de ratsmodee geholpen. En zij doet dus nu, want als je het er maar niet over hebt, dan is het eigenlijk niet gebeurd. Zoals Spinvis zo mooi zong. Verleden week reed ik een fietser dood, maar gelukkig heeft niemand mij gezien. Dat is een moraal en die werkt niet. Hartstikke bedankt voor het luisteren naar dit moeilijke onderwerp in de serie Weltschmerz. Aflevering nummer 6. En uit respect voor jullie die dit uitgeluisterd hebben, en ik hoop dat ik jullie beïnvloed heb in je mening over dit morele probleem. Namelijk het ontbreken van moraal. Het ontbreken van medelijden. En daar zit echt niemand op te wachten. Ook ik niet. En ook een ongeboren kind niet. Snap je? En die moeder die het toch laat doen, die pleegt partiële geestelijke zelfmoord. Dat levert een schade op en het gaat nooit meer gerepareerd kunnen worden. Ook al ga je nog zoveel leuke dingen doen in je leven daarna. En op vakantie naar Ibiza en dan nog doorreizen naar Tunesië ook. En dan denk je, oh wat een leuke vakantie. Ik ben alles vergeten van het feit dat ik mijn kind heb laten vermoorden. Nee, die herinnering gaat nooit meer weg. En ga er maar vanuit dat als jij bezig bent met het uitblazen van je laatste ademtocht, buckle up, baby. En ik zou vooral van tevoren niet het Tibetaans dodenboek gaan lezen, want dan weet je wat jou te wachten staat. Dan loopt het helemaal dun in je broek. En terecht. Huh? Nou, uit respect en uit liefde voor iedereen die nu weet dat je voorzichtig moet zijn met het hebben van seks, en word je zwanger, dan is het bingo en dan ben je voor 9 maanden verantwoordelijk voor dat kind in je buik. Als het geboren is, mag je het afstaan en dan ben je er vanaf. Maar je draagt die zwangerschap uit. En je rookt niet, je gaat geen heroïne spuiten, matig met alcohol en je weet het wel.
uit medelijden met je kind. Je ongeboren kind. En je draagt je verantwoordelijkheid. Snap je dat? Mooi zo. Dan zeg ik tegen jou, uit liefde, op zijn Hamburgs, uit respect, tjus, een dag lieve aanstaande moeder.